Goedemiddag en welkom bij Joet. Het er op of eronder of de 16e Alversterrentocht houden we in. Van Joen vergaderen de rajonhaarden voor de tweede keer over hoe de route er op dit stuit bij leidt. Dat doen we al een keer in het WTC Expo in Ljouwert. En daar is voor u verslaghouder Miranda Werkman. Ja, Miranda, Van Joen, uitsluitsel? Nou, dat zou wel heel krap wezen als ze besluiten om een jong uit te roepen. Want we weten al dat het ijs net goed genoeg is. Ik nou vannacht wat erbij kwam is. Er is hier en daar wat bij kwam. Er is hier en daar zelfs ik weer wat ijs verdwoen door de streaming. En toch dat het wetter relatief nog warm is en de wind draait. Feit is wel dat er nou 50 centimeter bij Battelheim loopt. Dat zou genoeg wezen, maar op de rest van de route net. Feit is dat de zwakste plakken 6 centimeter ijsdikte heeft. En dat is net genoeg. Voorzitter Wiebe Wieling, wie niet schrik nog bij ons op radio. Hij vertelde dat hij op inspectie was in Zuidwest-Friesland. Om mijn eigen te zien hoe het erin loopt. Hij liet er net uit. Hij zei, ja, ik ben wel positief over het noordelijke pad van de route. Maar net over de kniepenpunten in het zuiden van die route. En dan is het een feit dat Joen, de 22 rajonhaarden, alweer stik voor stik vertellen zullen hoe het hun 20 kilometer ijs erbij loopt, hoe de situatie is, wat de dikte is. En dan is het een feit dat ze daarna een persconferentie belang hebben om te vertellen wat er dan de uitkomst van is. En dan is het nog wel een tinkbaar scenario dat ze bij Gelieks nog een keer bij elkaar komen en zich weer informeren over de rajonhaarden. En als ze dan net nog een nacht ijs gaan willen, dan zal ik nog altijd eens een keer van we komen vretemoer nog een keer bij elkaar. Maar dat zou dan wel de laatste dag wijzen om hem uitroepen te kunnen. Want er is minimaal 36 uur vernedig. Dus dat je hem dan vretemoer uitroepen, dan zou die snijn verrieden worden kunnen. En ja, na snijn zit toch dat toy waar nog altijd op een waarkaarten. Ja, en feit is dat het laatste woord hier Joen valt en dat wijze zeelt toch het bestuur van de Alversterrenvereniging, want die neemt het besluit. Waar heel Friesland en ik 4 boeten Friesland op de wachtjes zit. Miranda Werkman wie dat in het WTC Expo in Ljouwert. En die persconferentie sturen we van Joen live uit. Je hebt ons op de televisie, maar ook op internet op omroeplive.nl. En vanmiddag binnen ik de rajonhaarden en ik het bestuur van de Alve-Marretocht bij elkaar om te zien of die tocht mogelijk is. En daarbij is Geert van Thun. Geert, is er al witte reek uit hoe het teruggaan van deze tocht? Er is nog geen witte reek over het teruggaan van deze tocht. De geerkomst is correct al. Ik heb correct even praat met de voorzitter van de IJswegencentrale van de Alve-Marretocht, Jacob Reitsma. Er is nog geen aanleiding om een tocht uit te schrijven. Ze wachten Joen de beslissing af van de rajonhaarden van de Alversterrentocht. Dan kunnen ze met de waarschuwing en daarbij optelt op vretemoer nog een keer bij elkaar komen. Dat zal er gebeuren. En dan kan er alsnog besloten worden om die Alve-Marretocht vol te rijden. En dat zal dan weer ze opsnijden. En dat zei Geert van Thun. Toch weer een paar centimeter ijs erbij. Dat is de uitkomst van een nachtmatige frost voor de Luts toch Balkhennen. Rajonhaard Auke Hielkema die kregen hier bij het meten een bijzondere stiepen. De grondmei gie mij laserapparatuur het ijs op. En dit is het geheime wapen van de grondmei. Hij is net meer dan een bennewijn met een radar erin. Maar voor het meten van ijsdikte is een uitkomst. Er roegt geen god in het ijs en de meetresultaten binnen secuurder. Als je hier wilt kijken, is op bovenkant ijs en de onderkant ijs. En daar zitten een aantal nanoseconden tussen. Nagen mij niet erop vast, maar hier zitten het zo om de 10 centimeter. Dat is wel wat te meer, maar de wedstrijd zou je best er ook heen, denk ik. Okay. Maar dat zou we jongen wel even voorzien. Als het nodig is, wil het leger graag meer manskippen inzetten om de Alversterrenroute sniervrij te meiden. Alles voor de tocht der tochten. Je hoort wie een al 50 soldaten uit Havel te drok in spier om bij wat zijn de snier van het ijs te vaaien. Ter opluchting van rajonhaard Katrines Nagelhout. Want die moet een alternatieve route over de Hegemermar uitzetten, omdat het ijs in de Luts nog net betrouwbaar is. Als het nodig is, dan wil het leger meer soldaten sturen om de route sniervrij te meiden. Ik ben tot meer actie bereid. En ik denk dat de organisatie moet aangeven hoeveel meer hulp ze nodig hebben en waar. En dan gaan wij kijken op de kazerne of we nog meer mensen kunnen bij elkaar brengen. En, dus ik ben graag bereid om te kijken of we meer hulp kunnen verlenen. Absoluut. De stimpeldozen van de Alversterrentocht, maar ook de vlaggen, de hesjes en de borden. Het leidt alle keer kleer in een opslag in Gouten. Kleer om van stal te heljen als de tocht der tochten trogit. Je zonen het net zissen dat in dit karakteristiek hok zo wichtig materiaal op slaan leidt. We hebben hier de stempeltjes. Die gebruiken we bij de stempelposten. Dit is bolzat, zo'n kistje. Al je inkpatroon, daar hebben we natuurlijk niet in te kwart om hebben. We hebben hier de stempelpost van de stempel van de Friese Elfsteden erbij.
nog meer inkpatronen. En alles wat je kleer zit, zit er nou al 15 in je kleer? Ja, het zit al 15 in je kleer. Zo lang wacht je er al. Nou, het liep deze dagen maar om één tocht te draaien, maar er binnen vanzelfs volle meer retreattochten. En gewoon daarvan, die worden nou al verrieden. Sajoet voor het eerst zo'n 1990 de Bartleheimtocht werd eens verrieden. Een toertocht van 12, 30 of 50 kilometer tussen Orleien en Dokkum. Het is prachtig mooi ijs, het is heel mooi waar om te rijden. Ze hebben even lekker in de wind, dus het is echt even lekker riedenswaar waar alles even in zit. Waar komt u vandaan? Bussum. Bussum? Ja. Maar daar ligt toch ook ijs? Ja, maar hier is het mooier. De tocht loopt uiteindelijk een liedse 23.000 mensen. En dan het waar, hoe komt het? De noordeeste wind die neemt Joening Kraft aan. Vannacht is het helder waar en het vriest 6 of 7 graden. Morgen in de loft beroen, maar er binnen ook opklarings. De temperatuur leidt om het vriespunt in. Nachts dan vriest het 6 of 7 graden. En dan zag je dit nijs. Om 6 uur ben ik de weer. En let op de joen nog eens. Want de rayonhaarden die komen om 7 uur keer. En daarna volgt een passenconferentie. En die wordt live uitgestuurd op televisie en ook op omroplive.nl. Zo dadelijk in het Alverstede Café. Met als gast onder meer de oud-voorzitter van de Alverstede Vereniging, Henk Kroes. Nog een noffelijk nieuw verder.